Mulder en Mulder. Wat is het verhaal? Ja, Mulder. En Mulder. Ben jij Mulder? Nee, hij ook. Ja, wat is het verhaal? Ja, het leuke van het verhaal is, hij is de vader, ik ben de zoon. Dat had ik gezien. Dat is iedereen duidelijk. Heilige Geest is hier ook. Kijkers zien dat ook? Nee. Ja, het leuke is, we hebben als Mulder en Mulder en we hebben samen een plaat opgenomen. Ja. Ja, een nieuw liedje, Cheerio. Het is zomaar een grapje of jullie hebben echt gedacht wij gaan samen meer doen? Ach, ja, nee, het is niet echt een grapje, hè? Nee, het is wel serieus. Het is wel... Serieus, ja. We zitten natuurlijk, gaan vaak met papa mee. Dat vind ik mooi. En ik hoor natuurlijk al mijn hele leven Nederlandstalige muziek. En dan zaten wij vaak samen in de auto en dan zongen we samen. En toen zei papa van nou, hey, dat is leuk. Misschien kunnen we eens een keer wat doen in de studio. Het zat ook in jouw bloed. Ja, ik vind het ook mooi. Ik ben heel druk geweest met school en alles. En nu hoop ik dat er iets meer tijd is om dat een beetje te ontwikkelen. Ja. Dus daar gaat nog veel meer van Mulder en Mulder komen. Nou ja, je weet nooit wat de toekomst brengt. We hebben dit gedaan en iedereen is toch wel enthousiast. En wij zijn zelf natuurlijk het enthousiaste. Want het is toch wel heel apart als vader en zoon en dan samen het podium op en muziek maken. Dat is voor mij heel speciaal natuurlijk. En wat de toekomst brengt, ik hoop dat dat aanslaat en dat mensen het leuk vinden. En dat we nog meer dingen kunnen doen, ja.